In deze 5e aflevering van Geheimen van het Geer geven we de IJsselmarktkust balans. Voor de natuur en recreatie een belangrijke kuststrook. Natuur en recreatie zijn twee dingen die elkaar wel eens wat in een waai zitten, elkaar bieden. Maar hier het toch vrij aardig naast elkaar bestaan. Het is het gebied van de banken en de waarden. Voor vogels belangrijke eet- en restplakken. Maar ook voor de rui en voor het kraaien en grootbrengen van jongen. Het landschap heeft zijn karakter vooral te danken aan de onlis van de Oostludiek. De ontwikkeling van dit gebied is pas begonnen na 1933. Van die tijd weer de IJsselmar Zuiderzee en loopt het land er hier heel oors hinnen. Bij de sluiting van de Oostludiek waard het zoutwater zwiert, eb en vloed hien geen invloed meer en het waterpeil waard verlegen. Hierdoor kwamen eerdere zonnebanken permanent droog te lezen. De kajaktocht is deze keer voor Oltje Hosper, directeur van het Frieske Geer. En Tineke Huizinga. Zij heeft waarschijnlijk nooit de verkiezings van Takemtier Tweede Kamerlid van de ChristenUnie. En haar dochter Marthe is mooi. En ze maakt een slag hoe de Makkemer Noordwaard. Nou, we zitten een beetje te keuren. En hier zit de route in. Ja. Dan zie je de zin werd wel alles zullen. Ja. Nou, hier ben we op dit stuit. Dus we gaan kijken op de Zuidwaard. Dan maken we dus hoe het Makkemer Diep. Dan komen we aan de andere kant op ruitopslag. En dan rennen we hier zo over het paard heen. Staan naar de noordkant en hier is naar de kust. Ja, ja. Nou, mooi. Nou, dat lijkt het me wel mooi. Dat deed ik, Martha. Lijkt jou ook wel mooi, of niet, om daar te wandelen? Ja, dacht ik. We gaan hier zo langs. Dus toen die Oostludiek online is, toen kwam die hele Makkemerwaard die kwam permanent boven water te lezen. Maar toen was er geen eb en vloed meer in de Zuiderzee. En, en dit was natuurlijk een soort gebied, dit was dus zeewater. En toen was er niet een keer zwietwater, vaskwater. En die zandplaat die stroomde net maar roeren, toen is hij helemaal begroeid trekken. Ja. En eerst waren het vooral biezen, met name zeebies. En al heel gauw was dat raait. En ja, dat was dus in die zin een aardige bekomstigheid. Dat is hier een heel groot gebied ontstien van wel 400 hectare, maar al die raait. Oh, en hier ook mensen komen? Nou, eigenlijk niet. Dit is een van de weinige gebieden van het Frieske Geer die net vrij toegankelijk binnen. Dat mag je wel eens meestal komen, maar dan krijg je uit Wijno of maar een excursie dan wel. Haast alle andere treinen van het Frieske Geer daar mag je dus komen, daar met paarden en zo. Maar dit is echt een natuurgebied, dit is echt voor de vogels. Is dit nou leverkruid, deze? Die? Ja, dat is leverkruid of koninginnenkruid. Ja, ja. Neem ik wel. En ja, het is vooral een plant van wierte gebieden. Dus hier op de Makkemer Noordwaard. Ja. En ja, ze zijn ook wel heel belangrijke vlinderplanten. Ja. Ja, daarom ken ik hem. Ja. Ik bezocht hem in mijn tuin een keer te zetten. Want ik dacht, dan heb ik daar mooie vlinders. Maar, ja, zeker. Ja, die is dan net slagen. Je dacht, het is zo mooi. Ja, ze kunnen echt helemaal vol met dagpauwoog zitten. Ja. En het is wel heel geschikt voor vlinders. Dus daarom had het wel een belangrijke functie. En nu moet je ruiken. En dan weet jij wel welke plant het is. Waar ruikt het naar? Naar mint. Naar mint, ja. Naar pepermunt. Pepermunt, tandpasta. Ja, naar tandpasta, ja. En dit is dan ook, deze plant heet dan ook, het is een munt en die staat in het water. Nou, dat is watermunt. Het is eigenlijk wel heel makkelijk om zo'n naam aan te geven. Nou, en hier zijn dus verschillende andere kruiden ook die hier staan. Hier staan ook deze gele ook, het is het heelblaadje. En hier aan deze achterkant is er ook nog een hele mooie pal. Kijk hier maar eens. Ja, en die kun je eigenlijk ook wel een beetje zien van, want dit is namelijk kattenstaart. En als je dus dit zo ziet, en zeker wanneer hij dus echt zo helemaal vol bloemen zit, dan lijkt hij wel een beetje op een kattenstaart. Oltje Hosper is met zijn kuiergasten op weg naar de schulpenbanken van de Makkemer Noordwaard.
Je vader IJsselmarktkust lezen een zoontal van die schulpenbanken. En omdat die in het voorjaar vrij bleven, of zo goed als vrij bleven van begroeiing, binnen ze uitermate geschikt voor briedkolonies. Hier van de Warkumer Boetenwaard luidt ik zijn schulpenbank. Een belangrijk briedplak voor de wietsteens, het visdiefje, en de kokmok, de kokmeeuw. Het is begin juni. De geschiedenis van het gebied vindt zijn oorsprong in de rondleiding van de Oudste van hen gingen we Zuiderzee. En toen lagen er allerlei zandplaten voor de kust die bij eb droeg voelen en bevloerd werd onderom. Maar na 1932, toen voelde het droeg, werd het verlegen het IJsselmarkpeil, het Wetterpeil. En die platen kwamen permanent droeg te liggen. Nou, daarin vinden we waarom wat we nou nog zeggen. Deze waard, de Warkumerwaard, wie één grote vlakte hier. Dit wie oorspronkelijk één gebied, de binnenwaard en de buitenwaard. Maar men heeft het in twee aandeeld en we stegen nou de Warkumer buitenwaard en die wordt beheerd door het Friesgeweer. Die kolonievogel's die brieren bij elkaar omdat hun dat een grote mate van veiligheid houdt. Ze zitten eigenlijk op zo'n afstand van elkaar af. Ze maken elkaar net pikken kennen, want dat doen ze dan nog wel. Maar ze moeten zo'n afstand, een hele meter ongeveer. Nou, en dan zitten ze echt bovenop elkaar over het hele terrein verspreid. Maar giet je bijvoorbeeld een kiekendief voor of een zwarte kraai, dan gaan ze er massaal achterom. Dus dan kiekendief of een zwarte kraai heeft weinig kans, ja het gebeurt wel eens, maar weinig kans om daar een aai of een jong tussenuit te hebben. Dus het is vooral de veiligheid die hun dat brengt om in kolonies te brieden. Ja, hier zien we dan het nest van het visdiefje. De wietsteens in het Fries. Het visdiefje is een sterrenachtige, hij vliegt hier boven u, boven de kakmokken. En die breekt hier ook in kolonies op de waard en ik word op de schelpenbanken. En daar hebben wij een kolonie van plus minus 1500 peer. Ze komen nou ook uit, de visdieven, dat zien we hier wel, één jong, één aai. 3 aaien is een volledig lessel, dus er heeft nog 2. Er is één vertrak op die andere manier. We zien hier, wel, deze is uitkomen. We zien hier het aaitosje, daarmee heeft het de schaal stikken maken. Dat witte puntje op het snavel, dat is een aaitosje, die valt er na een paar dagen weer uit, weer hem kwijt. Dan maakt het alleen in de schaal hier, maar verder zet er die functie. Maar het kan nog wel een dag duren voordat deze er echt uit is. Want het is een hele krachtsinspanning voor het vogeltje om dat hele aai stikken te krijgen. Ik ben nu juni en de meeste visdiefjes die vertrekken rond augustus, september. Dus dan moet zij klaar wezen om de reis naar Afrika te aanvaarden. Het is een betrekkelijk korte periode waarin hij genoeg fretten moet om genoeg kracht op te doen om daarheen te gaan. Hier zien we dan een jonge mok, een jonge kop. De kakmeel wordt dus steen. Dus een kakmok is ook een vogel van dit soort terrein, wat dynamische terrein, kustvogelijk. Deze is nou een dag, 2 dagen oud. De kakmok heeft wat ten noorden is deels standvogel, deels trekvogel. Dus net als het wietsteen is dat hij helemaal fut giet. Maar in de winterperiode ben je een protte kakmokken, die bloeien dan al jaren. Wat voedselomvat betreft is hij wat meer een opportunist. Een kakmok is wat een allesieter. Niet ziet helemaal dat het visdiefje. Hij kan dus overal zien fretten waaihellen. Maar ik wil weer vis en mistjes en slakjes en dat soort dingen zal hij deze jonge furry. En van deze brieren hier op de Warkumerwaard plus minus 8000 peer. En dat is heel behoorlijk, want landelijk bezoen neemt hij toch al als briervogel. Hij gaat achteruit. Maar hier doet het nog heel best. Vorig hier hebben we het hand op 28 mei, maar een westerstorm, dat die hele waard onderom. En toen is het 90 tot 80% is verspeeld. Ja. En dat heeft je gewoon gebeuren?
Ja, dat jij het in principe bij zijn terrein. Het is de dynamiek die erbij hebt. Het is de kust en ja, dat is inherent aan dit terrein. Wat met trainen in Eren? Nou, nee, net echt. Ik vind die dynamiek zo prachtig hier en dat jij er bij. Net met trainen. Het is een vogel die dit terrein opziet, die je thuis hebt, die de risico's kennelijk aanvaardt. En die zich hier toch redelijk veilig voelt om te breeden. Maar dat ene keer op de strand, ja, dat weet dat niet. Ja, in die wierte gaslanden en heerlanden, zoals dit gebied, ja, er komen natuurlijk grote kikkerts voor. Ja. Padden, kikkerts. Het is een bruin kikkertje. Hij lijkt het wel uit grien, maar het is een jonge bruine kikkert. Ja. Oh, hij zit mooi stil bij Ja, mij. Hè? hij viel zich wel thuis. Hij viel hem daar wel thuis. Ja, zeker. Wat is dit voor plant? Dat is een hele mooie plant. Het is maar een lietsenier, maar het kan hier helemaal giel wezen in juni van deze plant. En dat is de ratelaar. En in het Fries nemen we die de rinkelbel. Aha. En dat is echt een plantensoort van heerlanden. En de ratelaar die had ik nog een manier om nog wat extra aan eten te komen. En wist je hoe je dat doet? Zo, deze plant die heeft bladgrien. Dus dat kan ik wel zeggen, maar het net zulke kutte bladden. Nou, daar vangt de energie van de zinnen in het bladgrien. Maar de ratelaar, dat is een slimmerik. Want die maakt het met zijn wortels, maakt het er een verbinding met de wortels van gazen of van zeggen of van orenkroeden. Dus hij verbindt zijn wortels daarmee en neemt het eten uit de wortels van de orenplanten. En ze nemen dan dus een heel parasiet. Ja. Ja, een heel parasiet. In het natuurgebied, in het heerland, die had ik helemaal thuis. Maar ja, vroeger in de landbouw, bij de boeren, Daar ben ik niet zo blij mee. daar zijn ze helemaal zo blij mee. En wat ze dan ik zei in Friesland, hè, de rinkelbel die fret de gazen op. Ja. Ja, want we hadden een protte ratelaar stier, daar wie het bleun het gas, bleun daar kwart. Nou, dit is het heer van een makkelijke noordwaard. Het roekt heerlijk. Roek maar eens. Ja, heerlijk inderdaad. Een soort blommenlucht zit erop. Ja, hè? zeker. Moet je eens Echt ruiken. heel kroedig Ja. heer dit. Ja. Ja. Ja, wat ik me afvragen toen we echt die boeren hier iets kreeg, meer dan zeggen, meer die hem dit nou zelf als Frieske geer of wordt het die een trommeesken die hem daarvoor inhieren? Ja, nou we doen het meeste vregen wat boeren de belangstelling voor hebben. Ja, En we ja. hebben als Friese geer hebben we wel een 1250, nou ik denk wel 300 boeren, pachters. Die al jaar een stukje van ons hieren. Ja. En ja, men heeft vaak wel waardig verlet hiervan. Ja. Wij stimuleren het zelf, dus dat de boeren ja, dan kennen ze ook nog het lange broeken van het Friese geer, dus dat Ja, ja. stimuleren we wel. Ja. En ja, dit is ook wel heel erg kroedig en ja, dit is wel een lekker topje. Je kent er net echt van melken, maar het is mooi voor jongvee en voor droege kei en voor hinders. Nou binnen mensen altijd nieuwsgierig geweest naar hoe dat nou verder gaat met zo'n vogeltjes zoals die Lietse Wietsteins van ze krijgt op de Warkemer Boetenwaard. Weet je, die hinnen, komt hij weer rom, hoe oud wordt hij? Nou, daar wordt dus wel onderzoek naar dien. Dan ben ik op een moment ben ik met een cameraploeg naar de Mokkenbank West, naar dit ringstation. En dan wordt mij hegesteende netten worden trekvogels vangen om ze dan te ringen en vervolgens wijdweidig in een administratie op te nemen. Prachtig. Krijg je die net een bepaalde opstelling? Of is dat maar een beetje lukraak? Nee, want ze staan wel altijd, ze staan dus wel altijd vlak naast een bosje. Ja. Om te voorkomen, om de zichtbaarheid zo. Dat ze net zeggen. Zo min mogelijk zicht aan, want als ze dus midden in de wereld zitten, dan vallen ze heel wat op. Ja, ja. Maar is het bosje speciaal online voor Ja, voor dit dit? bosje. Het is op het 40 jaar in het westen dat we begonnen te ringen en dan werd hier een kele zaankap. Ja. De makkenbank, het is een keileenbank van vroeger. En kijk, de steile bank en die horen dingen. En nu hebben we gewoon om singeltjes aan te lezen. En singeltjes weer op een lengte van de netten. Ja, ja.
Want ja, het is meestal dat het een beetje harmonieert. Maar dan wordt les dat ze door de bosjes gaan en dan het netje inkomen. Dan moeten we die kant nog even een beetje strak zetten. Hoeveel meter net zet je nou in totaal op? Nou, ik denk 100 katrines. Ja. Het is net met 10 meter, dus als je maar een beetje tellen kan dan. Er staat nou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hier komen nog 3. Dat is 9. En daar is nog 2. Ja, we zitten wel. Komen denk ik wel over de 100. Ja. Wat vangen je meer nou? Karakieten, rijtsjongens en baardmannetjes, wutmiesjes. Dat is een heel mooi vogeltje. En dat mij zit. Zeg maar. Ja, maar. Ja, ik blijf hem wel even niet meer kwijt. Het is jong van alles. Hè. Wat zeg? Het is jong van alles. Ja. En dan ben je al 63 jaar oud. Ja, maar ja. Zo. Zo? Ja. Zit die geen de verkeerde kant uit. Die hebben we in de gaten. Ja, maar het is nog wel een wat drukte. Ja. Maar als Het je is nou een in de kwestie keet van- zitten gaan, dan komt het Ja, wel. het is een kwestie van zeggen altijd. Hotel Roberta zei het hard weef. Maar ga je hier elke dag heen? Nee, 1 keer in. Ja, bij mij 2 keer in de week. Hè. Maar het waar is wat dat dan hier de beperkende factor. Hè. Donker waar, geen wind. En dan komen er een soort vogels. Nou, we zullen zien. Ja. Zie je nog in een filmpje waar dit erop zit, daar hangt het alleen. Is dat net een gemoord? Nee. Dat valt in achter. Hing het er aardig aan dat poortje. Ja. Het valt wel weer wel wat. Ik hou mijn bril nog net op en het is uit het goud. Prachtig. Nou, dit is er al. Ja, je houdt me echt niet wat, dus dat is echt klaar. Oh, dat giet er. Ja. Wat is dat iets goed? Ja. Is dat een jonkie? Dat weten we net. Dat weet je net. Nee, dat kist net met Sjen een tweerenpak. Oh? Dat ben je wel horen, dat is het wel een Sjenkisten, maar Wat vertelde je al tussen deze Deze- zoals hier hoort? nou, dat zou in meeste leeftijd, ik denk wel 120 jaar werden. Oh, zou ik ze net worden? Nee. Hoe oud worden ze? De levensverwachting minder dan 1 jaar. Oh? Ik dood er wel 60% dik in het eerste levensjaar. En dat is dit hier. Dit is een beetje, nee? Ja, 4,5 staat daarop, ja. 4,5 staat erop. Oh, briefjes zit erin. Houtsnippen. Ja, dat weet hem. Vet fjouwer. Dan blaas je het buikje in mijn bleed. Ja. Dat is een Wat eigenlijk een, eerste kalenderjaar voor, hè? Ja. Dit is wel een karakita geweest. Omringde. Ja. 67. Het is een 1 kalender hier. Dat kist bij die karakieten zijn aan de binnenkant van de bek, van de snavel. Die is geel. En als het geel is, dan ben ze van hier geboren. Ze takken hier een beetje oranje aan de binnenkant. Oh. Er zijn 2 soorten vogels die ben dreig uit elkaar te hebben. Dat zijn de Litse karakiet en de bosritzanger. Wij vangen die een soort, dus wij kennen vaak aan een kleurwels, ja, maar de ene dat is bruingries en de andere is griengries. Ja. Nou, dat zijn net zo vol. Maar er is nog een middel
En dat is de versmelling op de joggende handpen. Ja. Zodat ik zeggen, er zit een nokje in. En de lengte van dat nokje... Van dit stukje is dat? Dat stukje, Ja. hier aan deze kant onder Ja. de binnenvlag. Ja. Ten opzichte van de totale vleugellengte, dat kunnen we al eens daar in een schema. Dit ben van jonge vogels van dit hier en dit is van Ja. oudere vogels. En je stiert dan op, als je De vleugellengte. de vleugellengte 64 is en die inkeping is 9,5, Ja. dan is het een kleine categorie. Ja, ja. En als je hier komt, bij zo'n 60 bij 9, dan praat je over een bosrietzanger. Eerst naar het grote beest. Ja, eventjes die... Hier heb ik wel wat. Katrien is weer maar even een grote beest daar. Die hier weer dat groene poot zit in. Ja, die hak al. Die zit hier toch in, Fokker, hè? In het kistje. Ja, dat ook al. Dit is een vuurgoudhaantje. De Friese naam weet ik dus ook weer net. Het horen dat is een goudtufje. Het verschil zit hem dus in die witte streek, wenkbrauwstreek. En dan kan je ook nog zien dat het nog een mandje en wiefje is. Dat zit hem in dat gele daar midden op het kruin. Als het fel oranje in zit, dan is het een mandje. Maar dit is in hoofdzaak geel en dan is een wiefje. Het is het liefste vogeltje van Europa, weegt dan bij de 5 gram. En dan moet je rekenen dat hetzelfde vogeltje voorttrekt in augustus, september, oktober naar Zuidoost-Afrika, over de Sahara en in het voorjaar weer rondkomt. Ja, ja. En dat vind ik altijd. Henny, we krijgen de volgende. Weer bij, jongen. Ja. Want, oh, dit is een ringde. Even zien dat dit een bekende is. B. 942